De politie zet alles op alles om de man die 2 weken geleden een 60-jarige vrouw misbruikt had te pakken. Van de middag had de politie flyers uitgedeeld op zoek naar mensen die het wat zien hebben. Verder houdt het op het programma Opsporing verzocht om te denken aan de zaak. En daarin is ook een compositietekening van de verdachte te zien. In de Bloemenbuurt, dat het slachtoffer wennet, stiet verslagjouwer Auke Zelderust. Auke, de politie neemt de zaak blijkbaar heeg op. Ja, zeker. De politie die helpt alles uit de kost om deze dieren te pakken. Want wat ze zeggen is, een vrouw is in haar eigen huis gevallen en dat heeft nogal wat impact op het slachtoffer. Nou, van de middag hebben ze onder het flyeren west. Elke keer die je stilhouden wordt, die krijgt dus de vraag van, weet je al wat? Heel wat zoen, sjochjoen naar opsporing verzocht. En er is een compositietekening maken van de vertochter van de dieren op grond van het signalement dat de vrouw Jankoe, dat wie nog heel duidelijk, dat kon ze nog vertellen. En ja, de politie die zet dus alles op alles om deze man te pakken. Het grote impact had dus. Hoe is het nou in de buurt? Ja, ik heb je zo'n beetje de hele dag omspaand en als je met mensen praat, dan ben je toch wel wat benauwd worden, ja? Want ja, hij is nog net pakt. En waar is deze man? En sa op de joen, het wie nog jocht, sa bij een naar binnen. En ja, ik praatte van een middag met een bewenster en die vertelde mij het volgende. Je hier is ze volle en nou dat ik hier gebeurt, dan denk je nou, je moet er wel een beetje opletten. Ja, dat krijg je. Vooral vrouwen die alleen naar binnen. Jo woont hier al 50 jaar in deze Bloemenbuurt. Wat doe je nou thuis? Ben je jongens nog letter paard of niet? Nee. Mijn man die rent de laatste keer maar uit Hoens, jongen, ouders die Olve. En ik kom er dan niet meer uit. Nee. Ja, en hoe ziet het nou met het onderzoek, Auke? Ja, die vraag kan ik het beste stellen aan Nathalie Schubert van de politie Noord-Nederland. Ja, u hebt nieuwe informatie over deze man. Ja, dat klopt. De man die bij de vrouw is binnen geweest, die zei terwijl hij bij haar was dat hij Arnoud zou heten. Hij zou uit Amsterdam komen. Hij verbleef een paar dagen in Leeuwarden. Hij was ook al eerder met de politie in aanraking geweest, had hij verteld. Wij gaan ervan uit dat de info niet klopt, dat dat bedoeld is om ons te misleiden. Maar we willen de info toch delen, want mogelijk heeft hij het aan andere vrouwen verteld. En dat zou voor ons een belangrijke aanwijzing kunnen zijn. Hij heeft ook verteld dat hij 31 jaar oud was, maar wij houden er wel rekening mee dat dat mogelijk een stuk jonger is. Hoe is hij nu eigenlijk binnengekomen? Hij heeft op een gegeven moment aangebeld bij de vrouw, terwijl hij al een keertje eerder voor het huis was langsgelopen. De vrouw deed open, want het was nog licht die avond en ze had niet het gevoel dat het gevaarlijk was, dus ze deed open. Hij vroeg of hij binnen even mocht bellen, dat weigerde zij. Toen heeft hij haar naar binnen geduwd en heeft hij haar in haar huis seksueel misbruikt. En na een paar uur, zo rond middernacht, is hij weer vertrokken. Ja, hij is een paar uur dus binnen geweest. Dan denk ik van, dan zijn er veel sporen van deze man aangetroffen. Klopt dat? We hebben inderdaad sporen aangetroffen, die zijn op dit moment bij het NFI in Rijswijk en die worden onderzocht. En u hoopt dat daar iets uitkomt? Ja, daar is het wachten nu op. Dank u wel. Graag gedaan.